Ze zit op het ijs, de vaststelronde gaat West en ze is zelfs de topfavoriete. Maar het is natuurlijk Antoinette de Jong die hier historisch schreeuwt. We jagen de bel, nog 1 ronde te gaan. Schulting op kop, Christie op 12, maar Schulting riet voort. Ze riet voort, ze pakt goud, ze pakt goud. Suzanne Schulting pakt goud op de 1500 meter. Oh, wat mooi. Het ging gewoon zo goed en je ziet het ook aan de rondetijden. Ik heb gewoon een hele goede versnelling in de benen en dat is gewoon een heel lekker gevoel. Hoeveel mensen hier hem al net aanskreun? Hij moest gas weer nemen, hij moest toernooien zitten litten. Maar als er is, dan docht er mij. Hij docht net mij, hij is baas. Hij is sterker dan waar dan ik. Natuurlijk wil ik hier graag Europees kampioen worden, maar ik ben gewoon al heel blij hoe dit hele weekend gaat. Hier gaat Suzanne Schulting bij de Europese titel in een vol uitverkocht Dordrecht-stadion. Wordt Suzanne Schulting Europees kampioen voor de eerste keer in haar carrière. De laatste meters, de halve knibbel en de brede lach. Ja, daar is hij binnen. Een fantastisch EK had zij rijden. Antoinette de Jong, de koningin van Colalbo. Hier droom je natuurlijk van als klein meisje als je kijkt naar deze wedstrijden. Sven Kramer wint hier tweede, maar pakt zijn 10e Europese titel. En dat is een ongeëvenaarde prestatie van de man uit Friesland. Dit zou ik het Fries succes hier compleet maken. Helemaal, dit had ik een maand geleden niet over durven nadenken. Het publiek gaat los en dit moet goed komen. De pasprong is groot. Dit 4 meter, misschien wel 15 meter. En we jagen de bel van de laatste ronde. Suzanne Schulting, die maakt het daar nog mooier voor haar. Ze is al individueel kampioen. En Nederland wordt op dit stuit relay kampioen van Europa. Het dakje door in Dordrecht. Wat een dij is dit van Suzanne Schulting.